Tegenover mij staat Evelien Rozen. Evelien, het is vandaag een bijzondere dag. Kun je er meer over vertellen? Ja, vandaag gaan we de Weer Samen Week openen. Het is een week georganiseerd in Oosterwijk tegen eenzaamheid. En ja, gedurende de week zijn allerlei activiteiten gepland en vandaag gaan we dit aftrappen. Ja, we gaan dadelijk eerst een aantal beweegoefeningen samen doen. En daarna kunnen de deelnemers kennis maken met alle organisaties die deelnemen. Het eind was op zondag op de Lint met Stichting Sociaal Huis, die een gezamenlijke lunch gaan organiseren. Nou, dan denk ik dat we kunnen gaan beginnen. Jazeker. Oké, dankjewel. Yes, gaan we beginnen met de armen gestrekt. Maken we kleine rondjes naar voren. Probeer de armen goed gestrekt te houden. Heel goed. Probeer de armen helemaal omhoog te brengen en weer helemaal omlaag. Heel goed, ga zo door. Goed bezig hoor. Nou, dat waren de warming-up oefeningen. Ga nu lekker genieten van een kopje koffie, kopje thee, koekje erbij. En maak kennis met alle organisaties en met elkaar. Ga lekker het gesprek aan. En mocht er iets zijn, dan mogen jullie altijd bij mij of bij Inke een vraag stellen. Een hele goede morgen allemaal. Voor degenen die mij niet kennen, Dion Dankers, wethouder in de gemeente Oosterwijk. En ik heb het sociaal domein in portefeuille. Voor de komende week is eenzaamheid het thema. En ik wilde u graag meenemen in een ervaring die ik vorige week heb gehad. Vertel. Ik kwam een meneer tegen, een meneer op leeftijd. Ja, ik moet hem dichter bij mijn mond houden, want dan hoort iedereen het, top. Ik kwam een man op leeftijd kwam ik tegen en hij liep er een beetje somber bij, dus ik vroeg aan hem van, en ik kende hem niet, dus ik heb me eerst even voorgesteld en toen vroeg ik hoe dat het met hem ging. En toen kreeg ik als antwoord, en dat overviel me best wel een beetje, ja, niet goed. Oh. Ja, en dan? Dan sta je met je mond vol tanden, inderdaad. Dus ik vroeg of dat ik iets voor hem kon betekenen. En toen begon hij te praten dat hij 3 jaar geleden zijn vrouw verloren had. En dat hij daar heel veel moeite mee had. Dat hij zich erg eenzaam voelde. En dan? Ja, wat doe je dan? En ik heb ervoor gekozen en achteraf gezien was dat de juiste zet. Ik ben met hem gaan praten over wat hij al die tijd gedaan heeft en wat hij nu graag zou willen doen. En toen vertelde hij mij dat hij 39 jaar actief was geweest als vrijwilliger bij een buurtcentrum. En hij begon te vertellen en hij werd blij en hoe meer dat hij vertelde, hoe blijer dat hij werd. En ik heb alleen maar geluisterd. Ik was er op dat moment voor de meneer die eenzaam was. En dat gaf mij kippenvel. Ik hoefde niks te doen, ik was er voor die meneer en dat was voldoende. En ik denk dat we dat met z'n allen veel meer moeten doen. Laten we gewoon wat vaker naar elkaar luisteren. Ook al zijn het niet altijd de leukste verhalen die je hoort. Maar soms heeft iemand daar gewoon behoefte aan. En dat is eigenlijk de boodschap die ik graag mee wil geven en ook constant uit zal dragen.
Komende week gaan er, er zijn heel veel initiatieven die al langer lopen. Maar laten we ook eens een keer iemand meenemen daar naartoe die er eigenlijk nooit geweest is. De buurvrouw of de buurman of iemand. Gewoon omdat het leuk is om dingen samen te doen. En ik wens iedereen een hele mooie week. Maar niet alleen deze week natuurlijk. Laten we dat vooral blijven uitdragen met z'n allen. Hoe meer dat je samen kunt doen, hoe beter, denk ik.